Goedemorgen iedereen, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Mijn naam is Loran en het is vandaag dinsdag. Vandaag ga ik mijn laatste test gaan maken op school. Ik heb natuurlijk nog één taak die ik moet afmaken deze week tegen donderdag. En nog een verbetering van een projectverslag. Maar dit is alleszins de grootste laatste test. Ik kijk er echt naar uit, want het is echt even welletjes geweest. Of ik erdoor ga zijn vandaag, dat lijkt mij sterk. Ik ga natuurlijk wel mijn best doen. We mogen altijd de andere labo's gebruiken en andere oefeningen die we hebben gemaakt. Maar dat wil niet zeggen dat het zo vanzelfsprekend is soms. Bon, alleszins, ik ga mij klaarmaken. Ik heb mijn kleren al aangedaan. Ik ga even iets vlug gaan eten, een paar koffietjes naar binnen knallen. En dan naar school gaan. Het ziet er vandaag wel mooier weer uit. Dus misschien dat ik vanmiddag nog even ga fietsen ofzo. Als ik hier thuis kom. Dus ik hoop dat jullie er naar uit kijken naar deze vlog. Vergeet zeker niet even te liken, vergeet zeker niet te abonneren. En dan vertrek ik naar school. Let's go! Ik ben thuis, ik ga nu gaan fietsen. Met Rune en Brent en nog een paar mensen gaan we de Strava-arts gaan maken voor de Ineos Campus Cup. Want we staan een beetje achter, dus we moeten echt veel puntjes in verzamelen. En in Gent zijn er veel Strava-arts die we kunnen doen. Dus ik ga me even mijn kleren aan doen, de Strava-arts op mijn fietscomputer zetten. En dan klaarmaken om te gaan fietsen. Ik heb ook mijn toets gemaakt vanmorgen en ik heb 12 op 20. Ik ben zo blij dat ik in doorgaan. Even zien, voilà, hier ligt mijn computertje. En dan moet ik die even ook nog opladen. Maar ja, dat kan ik nog op zich beneden doen. Dus even mijn lenzen gaan indoen en dan die kleertjes aandoen. Ik ben wel moe, mijn benen zijn nog stijf, maar ik denk dat het goed is om even die beentjes los te rijden. Nu zitten we is het schooldag er eindelijk op. Eindelijk gedaan. Allee, ik heb nog een labo tegen donderdag, maar dat kan ik vanavond nog doen. Dat is niet, daar heb ik nog tijd voor, daar heb ik ook morgen nog voor en overmorgen. Dus dat moet wel goed komen. Alleszins, nu is het grootste deel al gedaan en dan in de paasvakantie gewoon nog een project maken dat we dan na de paasvakantie maandag moeten verdedigen. Dus ik ga even mijn lens aandoen, naar het toilet en ga fietsen. Dus tot zo. Zo, ik heb alles op mijn Garmin gezet. Dan ga ik nu, ik heb mijn kleren ook aangedaan. En dan ben ik nu klaarmaken om te gaan fietsen met de boys. Tijd om puntjes te halen, want ik wil echt niet weer tweede worden. Ik vorig jaar. We moeten echt veel fietsen nog. En de challenge van zondag gaat natuurlijk door, hè. 5 uur op de rollen. Dus ik hoop dat jullie daar ook naar uitkijken. Ik ga dat ook livestreamen, dus ik ga dat misschien binnenkort al inplannen. En dan kunnen jullie mij volgen op de rollen zondag. Dat wordt ook een pittige challenge. Ook met heel veel Strava-arts, de bedoeling toch. Om veel punten nog te scoren, dus. Ik ga fietsen en dan zie ik jullie zo. We zijn aan... We gaan routes fietsen. Tijd om puntjes te halen. Hoppa. Let's go. Dat zijn dus al 1200 punten in de pocket, hè. Hoppa. Dikke bal. Snelheid maken, dat is hier niet mogelijk. Wacht, en vandaag gaan we even Rune interviewen. Rune, hoe identificeert je u? Identificeer mij als een brommer. Doe maar. Iedereen kijkt naar hem, please. Zo, ik heb mij gewassen en nu ben ik bezig met routes te maken op Strava voor extra punten te hebben. We hebben vandaag ook een paar routes gereden, maar die routes die zijn van een ander team. Sorry, maar eigenlijk niet sorry. Er staat nergens op dat je niet de routes van andere mensen mocht gebruiken. Hè? Dus we hebben jullie routes gebruikt. I'm sorry, but we moeten inhalen. Hè? En nu ben ik ondertussen ook wel extra routes aan het maken die wij kunnen doen voor extra punten nog. Dus ja, die routes zijn mega rikt. Dat is kei dom. Dat is kei dom dat ze die routes daarin hebben gestoken. Vorig jaar was dat veel leuker en dat was ook tijdens paasvakantie. En zo. Nu is dat tijdens de laatste weken van school, als al onze deadlines zijn. Dus dat is mega kut. Maar bon, kijk, nu ben ik dus routes aan het maken. En dan, normaal ging ik iets vertellen van de mol vandaag, voor de vlog van vandaag. Maar ik denk dat ik dat voor de vlog van morgen ga houden, want vandaag moet ik mijn vlog nog van vandaag editen. Het is ondertussen al kort over 8. Dus een beetje van alles nog doen nu. Dan ga ik genieten van mijn avondje hier. En morgen gaan we een superleuke video maken met iedereen. Dus blijf daarvoor zeker op de hoogte. En voor die Nederlands Campus Cup. Zo, 11:15 en de vlog van vandaag is eindelijk geüpload. Het is niet zo'n super speciale vlog geworden. Ik heb gewoon geen tijd gehad om te editen. Morgen ga ik iets superleuk doen met de vrienden van mijn klas. En dan gaan we een leuke video maken. Ik weet niet of ik ervoor heb afgesloten. Alleszins, ik hoop dat jullie ervan gaan genieten. Vergeet zeker niet even te liken. Vergeet zeker niet even te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zie ik jullie morgen weer bij een gloednieuwe vlog om 6 uur. En dan zeg ik zoals altijd. Ciao.